Oh, heerlijk. Het Bourgondische leven. Daar zijn we hier best goed in. En een serrano kroketje met een peterselie mayonaise. Heerlijk. Bourgondisch leven wordt vaak gebruikt als een levenshouding, een way of life, een attitude. Bourgeois. Ja. Oeh jee. Dat is een beetje Bourgondisch. Maar waar gaat dit over? Waar komt de term Bourgondisch leven vandaan? Dat ga ik je uitleggen. Let's go. Deze term is afgeleid van de hertogen van Bourgondië, een zijtak van het Franse koningshuis van Valois, die omstreeks 1400 in het noordoosten van het tegenwoordige Frankrijk een machtig rijk opbouwde, dat ook een groot deel van de Nederlanden omvatte. Dit is een kaart van Europa 300 jaar voor Willem van Oranje. Hem kunnen we even vergeten, want je ziet, wij bestaan eigenlijk niet. In de 14e, 15e eeuw ontstaat er tussen deze twee grootmachten een nieuwe staatkundige eenheid. De Lage Landen. En dat hebben we te danken aan de vergeten Bourgondische hertogen. Ik neem je mee naar de 15e eeuw. De Bourgondiërs houden van drukke feesten met veel eten en veel drinken. Grote gebraden hazen, gigantische zalmen en varkenskoppen opengesneden en volgepropt met netjes aan elkaar geregen worstjes. Maar waarom etaleren met zoveel vraatzucht? Nou, het is de tijd van de 100-jarige oorlog. West-Europa ligt op apengapen, Engeland en Frankrijk vechten elkaar de tent uit en de Bourgondiërs kunnen in een machtsvacuüm springen. Klein probleempje, ze zijn geen koningen, maar hertogen. Door slimme huwelijken hebben ze toegang tot het grote geld in Vlaanderen, waardoor Bourgondië niet alleen verbonden is met delen van Vlaanderen, maar ook met delen van wat later Nederland zou worden. Maar om te begrijpen waarom die Bourgondische gebruiken uitgerekend hier terechtkwamen, zijn twee gebeurtenissen belangrijk. Als Filip de Goede de macht krijgt over het Bourgondische Rijk, volgt er een Game of Thrones-achtig verhaal. En dat heeft alles te maken met de val van Constantinopel in 1453. Als de katholieke Philips dat hoort, wil hij het liefst meteen op kruistocht om de ketters te verjagen. Maar, dan komt hij weer, niemand wil mee. Filip staat er alleen voor met de diamanten op zijn harnas gevezen. Filip zou Philips niet zijn daarentegen als hij daar geen oplossing voor had. En dus organiseert hij het feest van de eeuw, het banket van de fazant. Bourgondiërs, right? Ik neem je mee naar 17 februari 1454. Chic. We zijn in Rijssel. De muur is verborgen achter wandtapijten. Links in een groen zijde ingepakt everzwijn en rechts wordt gevochten met een reuzenslang. In een gigantische pastei zitten 28 muzikanten en aan de andere kant van de zaal prijkt een nagebouwde kerk op een immense tafel. En dat is niet geheel toevallig, want die kerk dat is een statement, propaganda om de genodigden te overtuigen mee op die kruistocht te gaan. Dan komt er een beeldschone vrouw binnengereden in een soort koets. Zij moet de verpersoonlijking van de heilige kerk voorstellen. Ze richt zich tot het publiek en zegt: mijn domein wordt bedreigd. Het is in handen van de ongelovigen. Vergeet de goddelijke opdracht niet. Wie mij redt, zal roem oogsten. Ja, de genodigden zijn onder de indruk van deze boodschap en dus staan ze één voor één redelijk op om plechtig te beloven: ik ga mee naar Constantinopel om die ketters te verjagen. Maar, zoals het met veel politieke verklaringen gaat, er komt niets van terecht. En dat brengt ons bij gebeurtenis 2 die van belang is voor de inbedding van de Bourgondische levensstijl. Binnen ongeveer 20 jaar erft, koopt en verovert Philips de Goede het grootste deel van de Nederlandse gewesten. Het grootste en rijkste gedeelte van het Bourgondische Rijk bevindt zich nu in het gebied van de Lage Landen, tussen het Heilige Roomse Rijk en Frankrijk. Om die reden verplaatst Filip de hoofdstad van Dijon naar Vlaanderen en daarna naar Brabant en uiteindelijk in Brussel. Het Bourgondische hertogdom wordt zo groot dat Filip stadhouders laat aanstellen in veroverde gebieden. En ook krijgt hij langzaam te maken met stedelingen die inspraak eisen. In januari 1464 komen daarom alle vorstendommen uit onze contraien bij elkaar in Brugge en de eerste Staten-Generaal van de Nederlanden is geboren. Dat is onze geboorteakte, eigenlijk. Het gaat dan over de belastinginning die Philips wil invoeren. Maar Philips de Goede overlijdt, zoon Karel neemt het over, maar hij overlijdt ook. Het Bourgondische Rijk, inclusief het huidige Nederland en België en Noord-Frankrijk,
zijn dan in handen van Karels dochter Maria van Bourgondië. Dit is haar. Zij trouwt met Maximiliaan van Oostenrijk en daardoor wordt het huidige Limburg deel van een nog grotere verzameling gebieden, het Habsburgse Rijk. Door haar huwelijk met Maximiliaan blijft Nederland bijna 3 eeuwen onder controle van de Habsburgers. De Bourgondiërs zijn here to stay. En de mensen die destijds aan deze kant van de Lage Landen wonen, dus het huidige Limburg en delen van Brabant, wij worden veel langer blootgesteld aan die Bourgondische gebruiken dan bijvoorbeeld Noord-Nederland. En daarom houden wij hier in Limburg nog steeds van een hapje, een drankje en lang en uitgebreid tafelen. Wij hebben ons de Bourgondische levensstijl helemaal eigen gemaakt. Dan ben ik al 5 minuten aan het praten over dat eten. Ik heb honger. Anna? Oh, nou hier is eindelijk de B. Ja, lekker hè? Dus even kijken. Hebben we ook nog fly? Nee, het is fly. Vla. Fly! Fladel. Maar niet doe het. Fly, fla, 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 fla. Dan hebben we ook nog een leuke video over. Ja. Die kent ze heel goed bekijken. Jongens, proost. Hoi.